Wat ben jij vergeten vandaag? Ik ben mijn kussen vergeten. Hoe komt het? Omdat ik er niet over na heb gedacht. Mijn basslippers, man. Hoe komt het? Gewoon thuis laten liggen. Wil jij een kussen winnen? Ik zou wel een kussen willen winnen. Kom, loop even mee. Dan gaan we een leuke opdracht doen. We hebben toevallig nog een kussen over. Ik geef je dadelijk 1 minuut. Ja? En dan moet je 10 mensen een high five geven. Ik heb een racket en een balletje bij me. Ja? Dus je gaat dadelijk vreemden zoeken. Ja? Dus van 10 meter 4 keer naar elkaar overgooien. 3, 2, 1. Nope, nope, nope. Nog 1. Hoppatee. Nog 1, nog 1. Ja. Dan heb je bij deze Jan heerlijke kussen. Dankjewel. Kan Alsjeblieft. ik lekker slapen? Bij deze Jan hartstikke mooie slippers. Hoppa, kijk eens jongens. Alsjeblieft jongen, veel plezier.